Op donderdag hebben we altijd extra veel aandacht voor de Limburgse cultuur. Ja, en dan kan natuurlijk Wim Kremers niet ontbreken aan tafel. Wim, en u hebt vandaag iemand uitgenodigd. Ja, dat is een winnaar, toch? Normaal nodig wel alleen maar winnaars die uit natuurlijk, maar dit is natuurlijk heel bijzonder. Joost Smeets, een jong van Toar. Opgegroeid in de harmonie en fanfarewereld, vandaar dat ik hem ken. Maar dat al lang eigenlijk weer ontgroeid. En hij dirigeert nu over de hele wereld, en dat bedoel ik ook echt over de hele wereld, symfonische orkesten. En er zijn er maar heel weinig in Nederland, laat staan in Limburg, die daarin slagen. Dus ik ben al heel grutsch dat we vandaag hier hebben. A, dat er wil komen, en B, dat er überhaupt wel hier in de buurt is. Dat strekt al te meerdere eer en glorie van Joost zelf natuurlijk. Ik zou je nou zeggen, welkom Joost, dit is een intro, hè? Ja, zo mogen ze een keer een dag hebben, hè? Ja, zo kreeg je hem niet inderdaad. Nee, maar dan moet ik even de vertellen, dat is misschien een leuke. Ik ken Joost nog als klein manneke, is een stuk jonger dan ik, dat zuist de ogen. Als trombonist bij de kerkelijke harmonie Sint-Michael van Torren, oftewel de Geiten. En daar zag ik al, en dat is geen flauwekul, dat is een uitzonderlijke muzikant, want de meneer wordt opportun met de trombone. Ik wil niet opschoppen, maar dat heb ze dan al geweten. Dat zuist als er een beetje gevoel voor hebt, dan zuist je, dit zijn uitzonderlijke talenten. En jaren later kun je hem dan krijgen als basstube is bij het voormalige Limburg Symfonieorkest, ook bij het Orkest van het Noorden, en dan heb ze een topper. En dan moet ik me toch even aanvragen, Maurice. Als je al een vaste baan hebt in de symfonische wereld, dat wel heel moeilijk is, vooral als basstube is, want dat is er niet veel in Nederland. Joost, wie komt ze dan uiteindelijk op het idee om toch de keuze te maken om te gaan dirigeren? Dat kriebelt al heel lang. Kijk, natuurlijk, wie ze zei, de best jarenlang bezig als muzikant in het orkest. De best puurling bezig. En dat is geweldig om onderdeel te zijn van. Wie ze zei, ik ben basstubaïst. Mijn instrument is eigenlijk een van de jongste instrumenten van het hele instrumentarium. Wat inhoudt, dus dat ze ook dus heel veel repertoire wat geprogrammeerd wordt voor de professionele orkesten, heel veel repertoire is wat uit de tijd komt voordat mijn instrument, de basstuba, ontstangen is. Dus ik zit heel dik niks te doen. In de zin van, ik ben niet nodig in het programma wat ze dan geprogrammeerd hebben. Dan zitten ze letterlijk gewoon te wachten. Ja, goed, of ik hoef daar niet op het podium te zitten, maar als dat in een programma zit waar ik wel een kleiner onderdeel in heb, ja, dan moet ik op mijn beurt wachten. In en dan schuif ze stiekem achterdoor. En ja, dan, goed, ik heb mijn vaste plek natuurlijk in het orkest. En sinds 5 jaar ben ik me meer gaan verdiepen in het dirigeren. En de aanleiding daartoe is natuurlijk door de jaren her de ervaring met heel erg grote dirigenten gewerkt te hebben. En dan noem ik echt bekende mensen wie Haitink, Bernhard Haitink, Valery Gergiev, Svetlana of Rodezhvensky, ja, noem maar op. Dat zijn echt niet de mensen. Dat zijn wereldtoppers. Dat zijn wereldtoppers. En daar duist natuurlijk heel erg veel inspiratie op. En dat is eigenlijk ook de basis hè, voor een goede dirigent. Ja, die voorkeur te mogen hebben dat ze een goede dirigent, een wereldtopper, daar vult ik op stond, want daar leert ze eigenlijk meer van dan op het conservatorium. Hè. Dat sowieso, want de praktijk is altijd, je moet het leren in de praktijk, dat sowieso. Maar voor mij was vooral ook, ik noem je net eigenlijk de wereldtoppers op, dat ze dan ook te maken kregen met natuurlijk een niveau dronger of meerdere niveaus onder de wereldtop. En dan ja, kun ze toch in de praktijk ook collega's tegen, waar ze van denken van ja, daar heb ik andere bedenkingen over. En dan ja, begint je toch wel te kriebelen. En ja, dan komt ze toe en dan hebben ze toch een beetje een voldaan gevoel. En dan zei ze, ja, mijn vrouw die is ook muzikant, is zangeres, professioneel. En dan, nou goed, dan komt je tot het gesprek. Zo, en ineens toen een moment, 5 jaar geleden, dat ze zei van, ja, waarom begint ze er dan zelf niet met, als het zo kriebelt? Ik ken het gewoon beter. Op zo'n moment niet, nee? Maar de hebben ze wel ideeën. De wet is niet of ze het beter kent, maar de hebben ze wel ideeën van, goh, ik zou het zo doen. Of dat werkt, dat weet ze niet, want die ervaring hebben ze niet. Maar het kriebelt wel om dat te gaan proberen. Ja, ja. Maar is dat dan wat ze ook met vallen en opstaan moest leren? Ja. Of wie werkt dat dan? Ja. Weet je, noem aan dat er geen LOE-cursus is dat ik dat leert. Nee, maar het geeft wel, en zo ben ik ook begonnen, het geeft professionele cursussen, dat ze die kind inschrijven bij masterclasses, wie ze dat dan noemen, onder gerenommeerde dirigenten. En dan kunnen ze voor een orkest te staan, meestal is het een professioneel orkest. En dan
best ze een van de zoveel kandidaten. En dan hebben ze de leermeester neven die staan. En hij zei, begin maar. En dan kan hij die sturen. Dan kan ze oefenen en dan kan hij die zeggen, nou, dit word ik goed, dat word ik goed. Nou ja, maar dat is een keiharde wereld, laat ik zo zeggen. Dit is als je er een beetje in zit en ik heb daar ook een beetje ervaring in, niet als dirigent, maar gewoon om dat te beschouwen. Het is een keiharde wereld waar we elkaar gewoon afmaken, om het zo maar te zeggen. Want er zijn maar heel weinig plekken te vergeven. En dat is juist de kracht. Wie komt ze daar binnen? Want als ik nu het liedje bekijk, waar Joost al gedirigeerd, dat is 5 jaar eigenlijk daar serieus mee bezig, dan denk ik, hij heeft in Amerika gedirigeerd, in Rusland gedirigeerd, Italië, Roemenië, Oekraïne, Engeland, noem maar op. Wie best in contact gekomen met die orkesten, want dan kan ze het wel willen, maar dan moest het ook nog als mogelijkheid krijgen aangeboden. Ja, dat is natuurlijk een van de belangrijkste dingen. De kinderen natuurlijk wel heel erg veel gewoon studeren. Wie wij dat noemen echt de partituren, de muziek beuk induiken en de muziek zich eigen maken. Maar dan moesten natuurlijk, dat kind ze op die eigen kamertje doen of in de kelder, wie ik dat doen, toes. Maar dan moet het natuurlijk ook in de praktijk tot uitvoering gebracht worden. En dat is natuurlijk de contacten, die netwerk, wat heel erg belangrijk is. En het grote voordeel voor mij is dat ik nog steeds speurling ben in zowel Philharmonie Zuid-Nederland, wie het nu sinds kort heet, als in het Nederlands Symfonieorkest in Enschede. Dus ik werk bijna iedere week met professionele dirigenten. Dus daar maken ze eens een bruidje met. En de ene die brengt zich dit en een andere die zegt van, goh, interessant, misschien ik weet nog dit. En zo moest ze proberen die eigen netwerk. Dan maak ik toch een bruidje met. Maar toen zag ik die lijst en toen dacht ik Oekraïne, Rusland. Ik weet niet wat van landen. Wat is dan de taal? Want ze zeggen muziek is een universele taal. Ja. Maar ik denk, hier kun je het anders bekijken als muziek. Want doe bent de leider. Ja. En doe zult toch datgene moeten overbrengen dat hij zijn heel met sterkst kunnen gaan. Grotendeels wel. Toch? Grotendeels wel. Kijk, de kinderen met die lichaamstaal, wat wij helemaal gebruiken, natuurlijk met de hein, maar ook gewoon die complete lichaam. Daar kent ze karakter, daar kent ze kleur van de muziek, wat ze wil hebben, kent ze dan met uitdrukken. En de muzikanten die daar ervaren in zijn, maar ook minder ervaren muzikanten of leken in de muziek, die reageren op wat stichtgeefs. En dat is natuurlijk het dirigeren. Dat is laten zien wie sticht die beeld in die hoofd eigenlijk hebt. Dus een introverte dirigent, dat besteedt eigenlijk niet. Dat is zo dat niet fatsoenlijk kennen. Die zijn er, maar die hebben dus minder succes. Ja. Ja, die doen dan kamermuziek, die doen dat met een paraplu. Maar dit is natuurlijk het grote werk met symfonieorkest. Want Joost is natuurlijk ook wel een beetje introvert, een beetje bescheiden in zijn uitdrukking. Maar wat er natuurlijk niet vertelt het nog, en dat zal ik dan maar doen. Hij had een hele belangrijke wedstrijd in Córdoba in Spanje gewonnen. Een internationale wedstrijd met echt deelname uit de hele wereld. En het unieke woord dat er niet een paar van die professoren zaten om dat te beoordelen. Maar de orkestleden zelf, professionele muzikanten, die hebben hem als beste uitverkoren. En misschien moesten we dat toch even gaan over vertellen. Ja. Want we moeten ook nog even gewoon loesen. En het team begint weg te tikken. Want in principe hebben ze het al helemaal gezegd. Het was in de cursus internationaal. En normaal gesproken werd de geest werken met een professioneel orkest met eenzelfde programma. Iedereen moet hetzelfde dirigeren. En dan om op terug te komen, dan hebben ze bijvoorbeeld 30 dirigenten achterin die hetzelfde stuk hebben. Die hetzelfde orkest dirigeren. De muzikanten hebben dezelfde noten. Maar dan krijg je 30 keer achterin. Je hebt totaal tussen huisjes angst te horen, qua karakter. Maar we moeten nog één ding dat Maurice geliegen, want ik ben natuurlijk we moeten nog, want iedereen zit natuurlijk te kijken, laten met zin die er reageert. We hebben een stuk goed gezegd toch al van een paar jaar geleden, dus is inmiddels ook weer gegroeid, letterlijk en figuurlijk. Maar het is een stuk waar ik van denk, dat weet iedereen wel, de muziek, dat kent iedereen, herkent iedereen. Het is de 8e van de Dvorak. De 9e. Of de 9e, de Nieuwe Wereldsymfonie. De Nieuwe Wereldsymfonie. En ja, iedereen kent de muziek wel. Hier kijken ze al 2 man aan van, het zal wel zo zijn als een veel minder moeilijk dan het leek, want we gaan er nu even naar luisteren en naar kijken.
een beetje beeld te weer, Joost, toch? Zo Ja, werkt het, vleug, ja. Ja, precies. Dat is bekende dat is inderdaad, ja. Tot slot, want dat moest ze even vertellen. Deze maand, ik geloof toen best airmiles aan het sparen, dat is ongelooflijke lijn. Ja, deze maand is erg druk wat dat betreft, ja. Ik ben net 2 weken geleden in Amerika, heb ik gedirigeerd, mijn Amerikaanse debuut gemaakt. In Boise, Idaho, een stad in Idaho aan de westkust van Amerika. Ik ben direct doorgevlogen naar Córdoba, naar Spanje, waar ik de prijs gewonnen heb, van de eerste prijs van het concours. Daar heb ik het orkest een week lang geleid in een apart programma. Ik ben nu terug, sinds afgelopen zondagavond ben ik teruggekomen. Maar aanstaande zondag dan vertrek ik weer naar Rusland. Dan ga ik naar Samara, bekend van de Lada-fabriek. Ja, daar ga ik het kamerorkest van Samara dirigeren. Komende week. En op het einde van de week vlieg ik weer direct door naar Spanje, waar ik weer het orkest van Córdoba zal leiden volgende week zondag. Dus ja, op een gegeven moment weet ze nog niet meer op welk continent ze zit, bij wie ze verspreken. Nou, ik ga het goed bij. Ja, dat zie ik wel, ja. Dankjewel Joost, dat ze vandaag in de drukke agenda even tijd voor ons heeft. Ik schik dich nog niet naar hem. Geeft in de muziek ook een toetje? Ik denk het wel. Dat ja, geeft het waar? Ja, maar natuurlijk, af en toe hebben we wel van die toegiftjes. Ja, Oké, maar dat hebben we hier ook. Blijf even zitten, ik hoef dich toch weer betrekken.